Vlissingen heeft een bedrijf in de haven gesloten omdat het te spil zou zijn in een drugsnetwerk. Het pand en het terrein moeten zeker een jaar lang gesloten blijven. Een zeldzaam besluit. En verder in deze uitzending. PSD-boot blijkt toch niet gesloopt te zijn. En de oranje koorts loopt langzaam op. Goedenavond. Overslagbedrijf Bulk Terminal Zeeland wordt door de burgemeester van Vlissingen voor 12 maanden gesloten. Het bedrijf in de haven zou jarenlang gebruikt zijn als dekmantel om grote hoeveelheden cocaïne te smokkelen. De 3 directeuren zitten al wekenlang vast. Reden genoeg voor de burgemeester om dit zware besluit te nemen. Het is maandagochtend 6 mei als opsporingsdiensten zich massaal verzamelen bij de poort van Bulk Terminal Zeeland in de haven van Vlissingen. Dat bedrijf is gespecialiseerd in de overslag van bulkgoederen. De politie doorzoekt de terrein van 22 hectare samen met de FIOD, de douane en medewerkers van het NFI. Ook op 6 andere locaties in Zeeland worden doorzoekingen verricht. In de haven van Vlissingen wordt een man aangehouden aan boord van een plezierjacht dat in beslag wordt genomen. In Zierikzee wordt de metaalhandel doorzocht. De politie houdt de 3-koppige directie aan en ze zitten sindsdien vast. Het gaat om 2 broers van 59 en 56 en een man van 43 jaar oud. Ze worden verdacht van het invoeren van cocaïne uit Zuid-Amerika, valsheid in geschriften en deelname aan een criminele organisatie. Bij Bulk Terminal Zeeland werken een 50-tal mensen. In het gemeentehuis van Vlissingen is collega Remy Oppernier. Ja, Remy, de sluiting van een bedrijf, dat is een serieus besluit. Waarom heeft de burgemeester dit gedaan? Ja, het is inderdaad een zwaar besluit dat genomen moet worden. In de verklaring wordt gesproken over een dekmantelbedrijf, zoals je al zei, een spil in de internationale drugshandel. Ja, dat zijn flinke bewoordingen natuurlijk. We vragen het aan burgemeester Van der Tilla van Vlissingen. Burgemeester, was dit een moeilijke keuze voor u om te maken om dit bedrijf te sluiten? Ja, dit zijn wel lastige besluiten. Het raakt veel belangen. Belangen van het bedrijf zelf natuurlijk, maar ook van medewerkers, van het havenbedrijf, toeleveranciers, andere klanten. Dit raakt veel belangen. Nu gaat het bedrijf een jaar dicht. Wat is het doel daarvan? Het belangrijkste is nu dat we dit bedrijf onttrekken aan het drugscircuit. Feitelijk was dit echt een klassiek voorbeeld van ondermijning. Een op het oog legaal bedrijf die onder die denkmantel toch hele slechte illegale drugsmokkel uitvoerde. Het belangrijkste is nu het onttrekken aan dat drugscircuit en bovendien rust brengen op dat terrein, kijken hoe we naar de toekomst verder kunnen werken en ook de veiligheid herstellen. Ja, bij dit bedrijf werken ongeveer een 50-tal mensen. Wat gaat er met hen gebeuren? Ja, dat is natuurlijk feitelijk aan het bedrijf zelf. En uiteraard heeft zo'n besluit als dit vergaande consequenties, dat besef ik ook. Tegelijkertijd denk ik dat mochten mensen hun baan verliezen of op zoek moeten naar een andere plek, dan denk ik dat de werkgelegenheid in de haven, ook de vraag naar mensen met deze kwaliteiten er zeker is. Dat heeft voor u waarschijnlijk ook meegeteld in de keuze van ja, die mensen zullen met een ander gevoel vanavond op de bank zitten. Nou zeker, uiteraard weeg je ook dat belang, maar het onttrekken van dit bedrijf aan het drugscircuit nu was de belangrijkste reden om dit te nemen. Nou, een duidelijk argument dus van de burgemeester. Ja, u hoort het, Mirjam, het was een moeilijke keuze, een zwaar besluit. Bulk Terminal Zeeland krijgt nu 2 weken om de voorraad weg te halen van het terrein, althans de bedrijven die er nog spullen hebben liggen. En dan moet het voor 12 maanden gesloten. Dankjewel, Remy. Inwoners van Schouwen-Duiveland houden toch een vorm van medisch-specialistische zorg in de buurt, al is het klein. In Zierikzee gaat het ADRZ polyklinische spreekuren houden. Eind maart werd duidelijk dat het ADRZ uit de Victoria Kliniek zou vertrekken. Reden daarvoor was personeelstekort en het gebouw zou verouderd zijn. Er kwam veel kritiek op het vertrek vanuit de bevolking, maar ook van de huisartsen op het eiland. En ik praat erover verder met Floris-Jan Sietsema. Ja, dat punt dat komt in zorgcentrum Borrendamme. Daar zit al een huisarts en een apotheek. Maar niet alles wat in die Victoria-kliniek kan ook daar. Wat kan er bijvoorbeeld niet? Nou, eigenlijk blijven vooral de spreekuren van de medisch specialisten over, zoals die in de Victoria-kliniek ook al waren. Maar daar kon je ook nog terecht voor een kleine ingreep, bijvoorbeeld door een doktersassistent. Nou, dat kan niet meer. En ook bijvoorbeeld een röntgenfoto maken, dat kan niet meer. Nee, nou werd er heel lang geroepen, er is echt niks meer haalbaar, maar nu toch. Hoe kan het dat het toch gelukt is? Ja, eigenlijk vond natuurlijk niemand het een goed idee dat die Victoria-kliniek moest sluiten. Maar het was vooral vanwege personeelstekorten. Ze konden eigenlijk gewoon niet anders.
En om daar dan nu wat op te verzinnen is goed gesproken met al die medisch specialisten. En er is bedacht, ja, zouden we misschien toch zo'n spreekuur kunnen doen dan zonder alle ondersteuning. Dus dan doen we geen receptie, dan doen we geen doktersassistent. Dan is het echt aan jullie om dat te doen. Dat gaan ze nu proberen. Of dat op die manier dan kan. Dat is natuurlijk ook wel een beetje spannend voor iedereen of dat ook gaat werken. Maar dat is een manier die ze nu hebben gevonden om dit dan toch te gaan proberen. Ja, zijn er al reacties op dit plan? Jazeker, er was natuurlijk veel kritiek, hè, dat zei jij ook al. En bijvoorbeeld de mensen achter de petitie om de Victoria Kliniek open te houden. Ja, die zijn natuurlijk wel erg enthousiast om dit te horen. Ze zeggen natuurlijk wel, nou ja, het zal vast niet alleen aan ons hebben gelegen dat het nu alsnog doorgaat. Maar ongetwijfeld heeft de petitie wel geholpen. De dorpsraad van Zondermere laat weten dat vandaag daar de vlag uitgaat. En dat dit heel goed nieuws is voor iedereen op Schouwen-Duiveland. Ja, mooi experiment. We gaan het zien, dankjewel. De oude PSD-boot De Zandkreek, die al 50 jaar verloren werd gewaand, is weer terecht. Er ging een hele speurtocht aan vooraf. Maar de mensen van PSD-net vonden de boot terug in Belgisch Limburg. Op een gegeven moment hadden we wat hints op een gebied tussen Nederland en België aan de Maas. Toen zijn we satellietbeelden gaan afspeuren of we een schip zoals de Zandkreek zouden kunnen vinden daar. Na een paar avonden speurwerk vonden we uiteindelijk een schip wat erop leek. Die coördinaten hebben we opgeschreven en we zijn met de auto naar België gereden. Hoe bijzonder is dit dan nu? Ja, wij vinden dit echt uniek. Wij weten eigenlijk de geschiedenis van veruit de meeste PSD-veerboten. En deze is ontsnapt aan ieders aandacht. Zeeuwen vertrouwden jarenlang op deze veerdienst tussen Kortgene en Wolvaartsdijk. De kranten schreven in die tijd zelfs over een dek waarop heel Noord-Beveland dansen kon. We troffen het schip half gezonken aan, helaas. En in een redelijk slechte staat. Wat zou er volgens u het beste met de boot kunnen gebeuren? Misschien dat we een deel zouden kunnen bewaren. Bijvoorbeeld de boeg als een monument. Zeeland moet op zoek naar een nieuwe politiechef. Joost Manusama gaat stoppen. Hij wordt burgemeester in Capelle aan den IJssel. Manusama werd in 2019 de hoogste baas bij de politie in Zeeland. Een schietincident gisteravond in Middelburg in de Regentenlaan. Er zou tussen personen geschoten zijn, maar er is niemand aangetroffen door de politie. Dus of er iemand gewond is geraakt is eigenlijk niet duidelijk. Een auto en een woning werden wel geraakt, meldt de politie. Het incident gebeurde rond 7:15. Ja, moet ik nog vertellen wat er vanavond plaats gaat vinden? Nee toch. In de provincie werd op allerlei plekken hard gewerkt om klaar te zijn voor vanavond 9 uur. In de Zeeuwse steden worden veel oranje fans verwacht. Zo zijn ze bij dit café in Goes vanmiddag bezig met de laatste voorbereidingen. Het is nu nog stilte voor de storm, maar vanavond verwachten ze dat de voetbalgekte losbarst. We verwachten best wel wat mensen. We staan ook met 3 man extra vanavond en een DJ. Dus ik ben benieuwd. En hoeveel mensen verwacht je vanavond? Ja, dat ligt er natuurlijk een beetje aan. Het is natuurlijk wel een doordeweekse avond. Het is pas 9 uur. Mensen moeten de volgende dag weer werken. Maar ik hoop dat de kroeg gewoon vol staat. Waar ga je vanavond voetbal kijken? Wij gaan in Capelle in Café de Zwaan gaan we voetbal kijken met alle meiden. Ik ga voetbal kijken in het café, Terneuzen, du Commerce. En wat denk je dat Nederland gaat doen? Ik ga voor een 2-1 voor Nederland. Je hebt er vertrouwen in? Zeker, vol oranje hè? En waar gaat u kijken? Thuis. Lekker op de bank? Ja, gezellig. Heb je er zin in? Ja, we hebben er wel zin in. Ja, een beetje bier drinken, een beetje voetbal kijken. En hopen dat Nederland wint natuurlijk. En voor de Engelsen is er ook plek in Zeeland. In Vlissingen is dit café al weken in oranje sferen. Maar voor vandaag is er ook een Engels tintje toegevoegd. Engelse en Nederlandse supporters kijken samen. Met voor beide een eigen vlag. Super spannend, super gezellig. Heel veel energie zit in die Engelsen. Vooral, we hebben een wedstrijd gehad, stonden ze 1-0 achter. En ineens komen ze op 1-1. Ja, dat is gewoon met z'n allen vieren. Dat is gewoon leuk. En wat verwacht je van vanavond? Wij gaan winnen met 2-0. Speelstad Dortmund gaat op dit moment bijna ten onder door een oranje golf. Zo'n 75.000 oranje fans. Daartussen zitten uiteraard ook genoeg Zeeuwen. Vanmorgen vroeg vertrok er een bus vol vanuit Terneuzen. En dat zag er zo uit. Als Memphis Depay dan scoort, hè, kun je dan eens even laten zien hoe je dan juicht? Iets in die trend.
Ja, ik zet ook mijn geld op een goal van Memphis. We gaan het zien vanavond. De dag begon bewolkt, met ook een paar buien. 's Middags kwam ook af en toe het zonnetje tevoorschijn. Het werd 19 tot 22 graden. Vanavond blijft het droog in elk geval. Goed nieuws voor alle tv-schermen die buiten staan. En dan morgen, dan zien we wat meer zon dan vandaag. En daar moeten we van genieten, want vanaf vrijdag gaat het weer vaker regenen. En dit was Zeeland Nu. Laten we hopen op een hele mooie avond. Een fijne wedstrijd en graag tot morgen.